أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bespreken is de expeditie van Abdullah bin Rawaha, die naar Usair bin Rizam werd gestuurd. Deze expeditie van Abdullah bin Rawaha ging richting Usair, of Usair bin Rizam, in Ghabr, in de maand Shawwal in het 6e jaar na de Hijra. Volgens de details wordt er vermeld dat toen Abu Rafi Salam bin Abi Huqaiq werd gedood, de Joden Usair bin Rizam tot hun leider benoemden. Hij stond op te midden van de Joden en sprak tot hen: bij Allah, wanneer Mohammed sallallahu alaihi wasallam door de Joden trok, of een van zijn metgezellen stuurde voor een bepaald doel, bereikten ze hun doel, wat het ook was. Maar ik zal iets doen wat geen van mijn kameraden heeft gedaan. De Joden vroegen: wat bent u van plan te doen? Usair bin Rizam antwoordde: ik ga naar de stam van Ghatfan en verzamel ze. We gaan dan naar Mohammed sallallahu alaihi wasallam en gaan zijn huis binnen. Wanneer iemand het huis van zijn vijand binnendringt en hem aanvalt, is hij altijd enigszins succesvol geweest in zijn doel. Hierop zeiden de Joden: dat is een heel goed idee. Dus ging hij op weg naar Ghatfan en verschillende andere stammen en begon hen te verzamelen om tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vechten. Toen dit nieuws de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bereikte, stuurde hij in het geheim Hazrat Abdullah bin Rawaha samen met 3 andere personen in de maand Ramadan om de waarheid van dit nieuws te onderzoeken. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib radiyallahu anhu heeft dit gedetailleerd beschreven en geschreven. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam op de hoogte werd gebracht van deze omstandigheden, stuurde hij onmiddellijk een Ansari metgezel genaamd Abdullah bin Rawaha samen met 3 andere metgezellen naar Ghabr en gaf hun de opdracht om heimelijk te reizen, inlichtingen te verkrijgen over de stand van zaken en snel terug te keren. Daarom verzamelden Abdullah bin Rawaha en zijn metgezellen in het geheim inlichtingen betreffende alle omstandigheden en details, en nadat ze hadden bevestigd dat de berichten juist waren, keerden ze naar huis terug. In feite werkten Abdullah bin Rawaha en zijn metgezellen zo waakzaam dat ze de nabijgelegen forten van Ghabr omsingelden en dicht bij de ontmoetingsplaatsen van Usair bin Rizam kwamen en persoonlijk van Usair en zijn metgezellen hun verschillende plannen tegen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorden. In die dagen was er een niet-moslim genaamd Kharija bin Husayl toevallig vanuit Ghabr naar Medina gekomen. En ook hij heeft hetgeen Abdullah bin Rawaha zei bevestigd. Hij zei: ik heb Usair in zo'n staat achtergelaten dat hij zijn legers verzamelt om Medina aan te vallen.
Na deze verificatie stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 30 metgezellen onder leiding van Abdullah bin Rawaha naar Khyber. De exacte leiding die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aan deze partij gaf toen hij hen wegstuurde, kan niet worden vastgesteld. Niettemin, uit het gesprek dat plaatsvond tussen Abdullah bin Rawaha en Usair bin Rizam in Khyber, wordt het duidelijk dat de wens van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was om Usair naar Medina te roepen en een wederzijdse regeling overeen te komen, waardoor deze onheilsgang kon worden gestopt en er een staat van vrede en veiligheid in het land zou kunnen heersen. In dit verlangen was de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zo vurig, dat zelfs als het zou betekenen dat Usair als leider van de regio Khyber zou worden geaccepteerd, hij bereid was dit te doen. Op voorwaarde dat hij zich zou onthouden van verdere onheil jegens de islam. Toen de groep van Abdullah bin Rawaha Khyber bereikte, namen ze in de eerste plaats een verzekering van vrede en veiligheid van Usair bin Rizam voor de duur van hun vertoog. Dit illustreert dat de dreiging destijds zo groot was geworden dat de moslims geloofden dat er misschien een staat van verraad zou ontstaan vanuit de partij van Usair tijdens de discussie zelf. Usair verklaarde dat hij niet verraderlijk zou handelen, maar om zijn eigen waardigheid te behouden, zocht hij een soortgelijke verzekering van Abdullah bin Rawaha, namelijk dat hij hem ook geen kwaad zou doen. Het feit dat Abdullah bin Rawaha de eerste was in dit opzicht, laat duidelijk zien wie de werkelijke bedreiging vormde. In ieder geval, na deze overeenkomst begon Abdullah bin Rawaha zijn gesprek met Usair. De kern van deze discussie was dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een vredes- en veiligheidsovereenkomst met hen wenste te sluiten, zodat de wederzijdse oorlog kon worden gestopt. En de beste manier om dit te doen zou zijn dat hij naar Medina komt en persoonlijk met de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam spreekt. Als een dergelijke overeenkomst tot stand zou kunnen komen, vertrouwde hij erop dat de boodschapper sallallahu alaihi wasallam hen met goedheid zou behandelen en hem mogelijk zelfs zou accepteren als de officiële leider van Khyber. Usair, die wanhopig naar een positie verlangde of misschien bijbedoelingen had, was blij met dit voorstel. Zo liet hij zich uiten. Tegelijkertijd verzamelde hij echter de Joodse ministers en zocht hun raad in deze zaak. Uitdrukkend dat het volgende voorstel door de moslims is gepresenteerd en vragend wat er gedaan moet worden. De Joden, die blind waren in hun onwetende vijandigheid, maakten in het algemeen bezwaar tegen dit voorstel. Bovendien zeiden ze om Usair van deze koers af te houden: wij geloven niet dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam u als leider van Khyber zal accepteren. Usair, die beter op de hoogte was van de stand van zaken, bleef bij zijn voornemen en zei: je hebt geen idee. Mohammed sallallahu alaihi wasallam is deze oorlog zat. En in zijn hart verlangt hij ernaar om deze strijd, koste wat het kostte, te beëindigen. Daarom bereidde Usair bin Rizam zich voor om naar Medina te reizen met de partij van Abdullah bin Rawaha. En net als Abdullah bin Rawaha bracht hij ook 30 Joden mee om hem te vergezellen. Toen deze twee partijen Khyber verlieten en een plaats genaamd Qarqara bereikten, die op een afstand van 6 mijl van Khyber lag, veranderde de intentie van Usair. Of misschien, als hij kwade bedoelingen had gekoesterd, was het moment gekomen om ze te uiten. Dus tijdens een gesprek greep hij heel slim naar het zwaard van een zeer eervol individu van de moslimpartij, genaamd Abdullah bin Unais Ansari. Abdullah begreep meteen dat de bedoelingen van deze ellendige man anders waren. Daarom spoorde hij zijn kameel onmiddellijk aan bij de hiel en bracht het naar voren en draaide zich toen om naar Usair en zei: O vijand van God, wil je ons verraden? Abdullah bin Unais herhaalde deze woorden 2 keer. Maar Usair reageerde niet en hij verpleitte zichzelf ook niet. In plaats daarvan bereidde hij zich voor op oorlog. Dit was misschien een vooraf bepaalde aanwijzing onder de Joden
dat als zo'n toestand zich voordoet, iedereen zich op de moslims moet storten. Daarom, op die plaats, aan de route zelf, brak er een gevecht uit tussen Joden en moslims. Hoewel beide partijen gelijk in aantal waren en de Joden al mentaal voorbereid waren, terwijl de moslims volkomen zonder intentie waren, was de genade van Allah zo groot dat hoewel sommige moslims gewond raakten, er geen mensenlevens verloren gingen. Andersom proefde iedere Jood de smaak van zijn bittere verraad en werd vernietigd. Toen deze groep terugkeerde naar Medina en de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam werd ingelicht over de stand van zaken, dankte hij God voor de veilige en vreedzame terugkeer van de moslims en zei: dank aan God dat hij je van deze wrede groep heeft gered. In verband met deze gebeurtenis hebben verschillende christelijke historici beweerd dat de partij van Abdullah bin Rawaha, Usair enzovoort uit Gheber heeft gehaald met de bedoeling dat ze hen zouden doden zodra ze onderweg de kans kregen. Deze bewering is echter niets meer dan een onaangename demonstratie van westerse koppigheid. Degenen die beschuldigingen tegen de islam uiten, zeggen wat ze willen. Zoals hierboven vermeld, is er in de geschiedenis geen enkel bewijs te vinden dat moslims daar met deze intentie naartoe gingen. Als men erover nadenkt en het andere bewijsmateriaal terzijde schuift, de woorden van Abdullah bin Unais: O vijand van God, ben je van plan ons te verraden? En dan de woorden van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: dank aan God dat hij je heeft gered van een wrede groep, zijn alleen al voldoende om te bewijzen dat de intentie van de moslims volkomen puur en vredig was. Wat er ook is gebeurd, het was slechts een gevolg van het verraad dat het Joodse volk tegen de moslims wilde uitvoeren, overeenkomstig hun gewoonte. Bij de gratie van God, het werkte averechts op hen. In ieder geval eindigde deze expeditie zo. Dan is er de expeditie van Amr bin Umayya Damri, die naar Abu Sufyan werd gestuurd. Volgens Ibn Hisham, Ibn Kathir en Tabari enzovoort vond deze expeditie plaats in 4 Hijri, na het incident van Raji. Ibn Sa'd heeft echter vastgelegd dat dit in 6 Hijri heeft plaatsgevonden en Zarqani heeft voorrang gegeven aan de mening van Ibn Sa'd en meldde dat dit in 6 Hijri had plaatsgevonden. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook in Sirat Khatamun Nabiyyin gemeld dat dit heeft plaatsgevonden in 6 Hijri. En met betrekking tot de details ervan heeft hij geschreven: er is oneenigheid onder historici over de datum van deze expeditie. Ibn Hisham en Tabari hebben het vastgelegd in 4 Hijri, maar Ibn Sa'd heeft geschreven dat het in 6 Hijri was. Alama, Qustalani en Zarqani hebben voorrang gegeven aan de overlevering van Ibn Sa'd. Daarom heb ik het ook vermeld onder de verslagen van 6 Hijri. Voorwaar, Allah weet het beste. Bayhaqi heeft ook de details van het verslag dat door Ibn Sa'd wordt genoemd, ondersteund. Maar uit dit verslag kan men niet opmaken in welke periode het plaatsvond. De details van deze expeditie zijn dat Abu Sufyan een paar mensen van de Quraysh vroeg: is er niemand onder jullie die Mohammed sallallahu alaihi wasallam onverwachts kan doden, terwijl hij door de markten loopt? Daarom kwam er een man uit de Bedouinen naar het huis van Abu Sufyan en zei: je zult merken dat ik de meest sterke van allemaal ben, wiens grip hard is en ik kan het snelst rennen. Als u mij helpt, ben ik bereid om op pad te gaan en Mohammed sallallahu alaihi wasallam plotseling te doden. Ik heb een dolk die zal blijven als de verborgen vleugels van een wilde gier. Ik zal Mohammed sallallahu alaihi wasallam aanvallen en dan wegrennen om mij bij een karavaan aan te sluiten. En de moslims zullen mij niet kunnen pakken, want ik ken deze straten heel goed. Abu Sufyan zei: jij bent de man die wij zoeken. Toen gaf Abu Sufyan hem een kameel en wat proviand en nam afscheid van hem en herinnerde hem eraan met de woorden: maak deze taak aan niemand bekend.
Hij vertrok 's nachts en reisde 5 dagen lang op zijn kameel verder. Op de 6e ochtend bereikte hij Harra. Harra verwijst naar zwarte, steenachtige grond en Medina lag tussen 2 Harra's, één naar het oosten en de andere naar het westen. In ieder geval wendde hij zich tot de mensen toen hij Medina bereikte en vroeg hen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, totdat hij uiteindelijk erachter kwam waar hij was. Vervolgens bond hij zijn kameel vast en ging naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, die zich in de Banu Abd Ashal moskee bevond. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hem zag, zei hij: deze man wil ons zeker bedriegen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam merkte dit op vanuit zijn staat. En Allah de Almachtige zal tussen hem en zijn doelen ingrijpen. Dus ging hij naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam toe om hem aan te vallen. Maar Usaid bin Hudayr greep hem bij het binnenste deel van zijn mantel, waardoor de dolk plotseling uit zijn hand viel. Hij schreeuwde toen: mijn dood, dat wil zeggen, spaar mij, want hij werd gevangen genomen. Hazrat Usaid greep hem bij zijn nek en liet hem vervolgens gaan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei tegen hem: vertel me eerlijk wie je bent. Hij antwoordde: ik zoek veiligheid. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde bevestigend. Hij informeerde hem toen over zijn missie en alles wat Abu Sufyan voor hem had geregeld. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam liet hem toen gaan. En het was vanwege dit medeleven, deze genade, dat hij moslim werd. Hij zei: o Mohammed sallallahu alaihi wasallam, ik vreesde niemand, maar toen ik u zag, verloor ik mijn zinnen en werd mijn hart zwak. Toen dacht ik na over de missie die ik wilde vervullen. En wat veel andere ruiters probeerden, maar niet lukte. En ik realiseerde me dat u beschermd werd en dat u ongetwijfeld op de waarheid bent. Dat wil zeggen, Allah de Almachtige beschermt u. En het leger van Abu Sufyan is het leger van Satan. Hierop glimlachte de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Nadat hij daar een paar dagen was gebleven, vertrok deze persoon. Toen, nadat hij toestemming had gevraagd aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Er wordt hierna in de geschiedenis geen melding meer gemaakt van deze persoon. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam stuurde Amr bin Umayya en Salama bin Aslam richting Abu Sufyan, zeggend: als jullie hem allebei vinden terwijl hij niet op zijn hoede is, dood hem dan. Met andere woorden, als dit zijn bedoelingen zijn, dan is het toegestaan. En de oplossing hiervoor is om hem te elimineren, zodat er een einde komt aan dit conflict. Ibn Hisham heeft verklaard dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, Jabbar bin Sakhr Ansari, samen met Amr bin Umayya stuurde. De twee vertrokken en vervolgden hun reis totdat ze vlakbij Mekka aankwamen. Ze verstopten hun kamelen in een van de valleien van Yajaj, ongeveer 8 mijl van Mekka. Toen kwamen ze 's nachts Mekka binnen. Hazrat Jabbar of Salama zei tegen Amr: als we maar de rondgangen rond het huis van Allah konden maken en 2 gebedseenheden, 2 rakaat konden bidden. Amr antwoordde: zodra de mensen hun avondeten hebben gegeten, gaan ze in hun binnenplaatsen zitten. Als ze mij zien, zullen ze me zeker herkennen. Ik ben in Mekka zelfs bekender dan een zwart-wit paard. Dat wil zeggen, veel mensen kennen mij en zij zullen mij herkennen. Amr's metgezel zei: zeker niet, we zullen gaan, als God het wil. Amr vertelt dat hij niet accepteerde wat ik zei. En zo deden we tawaf van het huis van Allah, baden en vertrokken. Vervolgens zegt hij: we richten dan onze aandacht vervolgens op Abu Sufyan. Dat wil zeggen, het werkelijke doel van hun missie. Hij vervolgt: bij Allah, we wandelden in Mekka toen plotseling een van de Mekkanen mij zag en mij herkende. Ibn Sa'd vertelt dat het Muawiyah bin Abu Sufyan was die hem herkende. Muawiyah zei toen: bij God, Amr bin Umayya is gekomen met kwade bedoelingen. Hij informeerde de Quraysh en zij werden bang voor hem. Toen de Quraysh hiervan op de hoogte werd gebracht, werden ze door angst overmand en zetten de achtervolging in. Amr zegt: ik zei tegen mijn metgezel dat hij snel moest rennen. Zo sprinten we verder totdat we een berg beklommen. Ze gingen op zoek naar ons, terwijl we de berg beklommen. Uiteindelijk gaven ze het op om ons te vinden.
We keerden dus terug en gingen een grot in de berg binnen. We hebben daar de nacht doorgebracht nadat we stenen hadden verzameld en ze in een bepaalde volgorde om ons heen hadden gelegd. In de ochtend kwam er een man van de Quraysh naar ons toe. Ze zagen iemand van de Quraysh rondsluipen in de omgeving. Volgens Ibn Sa'd was hij Ubaidullah bin Malik bin Ubaidullah Tami. Volgens Ibn Ishaq was hij echter Uthman bin Malik Abdullah. Vervolgens verklaart hij leidde zijn paard te voet en kwam dicht bij de grot waar wij ons in bevonden. Ik zei dat als hij ons ziet, hij zal schreeuwen en dat we gepakt en gedood zullen worden. Dat wil zeggen, hij zal de ongelovigen roepen. Ik had een dolk die ik bewaarde voor Abu Sufyan, dus ik stapte uit en sloeg hem op de borst. De mensen van Mekka hoorden zijn geschreeuw, dus ik keerde terug naar de grot. De mensen kwamen snel naar hem toe, terwijl hij zijn laatste adem uitblies. Ze vroegen hem wie hem had aangevallen, en hij vertelde hun dat het Amr bin Umayya was, voordat hij overleed. Hij stierf voordat hij hen kon vertellen waar we waren. In een overlevering wordt vermeld dat toen ze hem bereikten, hij geen kracht meer had om de Mekkanen te vertellen waar ze waren. Amr bin Umayya vertelt: ik zei tegen mijn metgezel, red jezelf en ren. Ga naar je kameel, ga erop zitten en vertrek. En hij vertrok. Amr bin Umayya zegt vervolgens: ik vertrok en bereikte Zajnaan. Zajnaan was een berg die 19 kilometer van Mekka lag. Vervolgens zegt hij: ik zocht mijn toevlucht in een grot en ging erheen. Ik vertrok later vandaar totdat ik Arj bereikte. Arj was een vallei tussen Mekka en Medina, waar de karavaan normaal gesproken zou stoppen. Toen klom ik op een kameel en reed tot ik Naqi bereikte. Naqi was een plaats op 2 nachten reizen van Medina. Deze afstand is vastgelegd in Sirat ibn Hisham. 2 afgodendienaars van de Quraysh die de Quraysh als spionnen hadden gestuurd, reisden naar Medina om de situatie en ontwikkelingen te observeren en te beoordelen. Ik zei tegen hen beiden: geef jezelf als gevangenen aan mij over, maar ze weigerden allebei. Ik heb een van hen met een pijl neergeschoten en gedood, terwijl de ander zichzelf aangaf. Ik bond hem vast en bracht hem naar Medina. Hij gaf zichzelf niet zomaar over. Er ontstond eerder een gevecht tussen hen, waarbij pijlen werden uitgewisseld. Amr bin Umayya vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam van de situatie en de ontwikkelingen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam glimlachte en bad toen voor het goede voor Amr bin Umayya. Er zijn verschillende overleveringen over deze expeditie. Volgens Ibn Hisham, Ibn Kathir, Tabari enzovoort. Zij hebben verklaard dat deze expeditie plaatsvond in 4 Hijri en noemden het in verband met het afhalen van het lichaam van Hazrat Khubayb bin Adi van een houten paal. Hazrat Khubayb werd gevangen gezet tijdens het incident van Raji en werd verkocht in Mekka en de Quraysh hingen hem vervolgens op aan een houten paal en lieten hem martelen. Ibn Sa'd heeft echter de expeditie van Amr bin Umayya niet genoemd met betrekking tot het verwijderen van het lichaam van Hazrat Khubayb van de houten paal. En de overlevering van Ibn Sa'd lijkt nauwkeuriger, omdat er in de geschiedenisboeken melding wordt gemaakt van een andere partij die werd gestuurd om zijn lichaam af te halen. Zorqani heeft ook dit standpunt ingenomen. En aan het einde van het verslag van de expeditie van Amr bin Umayya heeft hij geschreven dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam Hazrat Zubair en Hazrat Miqdad heeft gestuurd om het lichaam van Hazrat Khubayb bin Adi weg te halen. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft ook over dit onderwerp geschreven in Sirat Khatamun Nabiyyin en hij heeft het verslag niet genoemd van het neerhalen van het lichaam van Hazrat Khubayb bin Adi van de houten paal in dit opzicht. De details die hij heeft opgeschreven zijn als volgt. De herinnering aan hun schandelijke mislukking in de Ghazwa van Ahzab, de slag van de confederaties, ontstak de Quraysh van Mekka. Natuurlijk was deze oprechte woede vooral geuit door Abu Sufyan, die de leider was van Mekka en vooral vernederd was tijdens de expeditie
van Ahzab, de slag van de confederaties. Een tijd lang bleef Abu Sufyan branden in dit vuur van woede, maar uiteindelijk werd de kwestie ondraaglijk en de verborgen vlammen van dit vuur begonnen op te laaien. Natuurlijk was hun grootste vijandschap, of beter gezegd hun werkelijke vijandschap, gericht op de persoon van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Om deze reden dacht Abu Sufyan nu dat als er geen resultaten waren verkregen door externe strategieën en plannen, waarom maken we dan niet een einde aan Mohammed sallallahu alaihi wasallam door een of ander verborgen plan? Hij wist dat er geen officiële beveiliging was rond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Integendeel, soms zou de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hier en daar rondwandelen en liep volkomen onbeschermd door de straten en steegjes van de stad. Hij kwam minstens 5 keer per dag naar de moskee voor het gebed en bleef vrij en toegankelijk tijdens het verplaatsen. Welke betere gelegenheid zou er voor een huurmoordenaar kunnen zijn? Zodra deze gedachte bij hem opkwam, begon Abu Sufyan in het geheim zijn plan te consolideren om de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te vermoorden. Toen hij volledig vastbesloten was om zijn plan uit te voeren, op een dag, gebruikmakend van een kans, sprak hij een paar jonge mannen van de Quraysh toe met soortgelijke interesses en zei: is er iemand onder jullie die dapper is, die in het geheim naar Medina zal gaan om Mohammed sallallahu alaihi wasallam te vermoorden? Weet je dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam vrij rondloopt door de straten en steegjes van Medina? Deze jonge mannen hoorden dit nieuws en vlogen er snel vandoor. Ze vonden het idee leuk. Er waren nog niet veel dagen verstreken toen een jonge Bedouin naar Abu Sufyan kwam en begon te zeggen: ik heb uw voorstel gehoord en ik ben bereid dit te doen, zoals eerder vermeld. En Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahib heeft dit verslag ook genoemd. Ik ben een sterk en volwassen persoon, wiens greep hard is en wiens slag plotseling komt. Als u mij voor deze taak aanstelt en mij daarbij helpt, ben ik bereid om op pad te gaan en Mohammed sallallahu alaihi wasallam te doden. Ik heb een dolk die zal blijven als de verborgen vleugels van een wilde gier. Ik zal Mohammed sallallahu alaihi wasallam aanvallen en dan wegrennen om me bij een karavaan aan te sluiten. En de moslims zullen mij niet kunnen vangen. Dit is hetzelfde incident dat hier wordt genoemd. Bovendien ben ik ook zeer bedreven in de straten van Medina. Abu Sufyan zei: genoeg, jij bent de man die we zoeken. Toen gaf Abu Sufyan hem een snelle kameel en nam afscheid met wat proviand, hem er nadrukkelijk aan herinnerend dit geheim aan niemand te onthullen. Nadat hij Mekka had verlaten, trok deze man richting Medina, overdag verborgen en 's nachts reizend. Hij bereikte Medina op de 6e nacht. Na de verblijfplaats van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te achterhalen, ging hij rechtstreeks naar de moskee van Bani Abdul Ashal, waar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanwezig was. In die tijd bezochten voortdurend nieuwe mensen Medina, dus geen enkele moslim werd wantrouwend tegenover hem. Maar zodra de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de man zag naderen, zei hij: deze man is met kwade bedoelingen gekomen. Toen hij deze woorden hoorde, begon hij zich nog sneller dan voorheen naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te bewegen. Echter, Usaid bin Hudayr, een opperhoofd onder de Ansar, sprong onmiddellijk naar voren en klampte zich aan hem vast. En tijdens dit gevecht viel zijn hand op de verborgen dolk van de man, waarop de man uit angst schreeuwde: mijn dood, mijn dood. Hier zijn nog meer details vermeld, namelijk dat hij niet alleen zijn mantel uittrok, maar hij probeerde hem echt vast te pakken, waardoor zijn dolk viel en hij vervolgens riep om gered te worden. Toen hij onderworpen was, vroeg de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: vertel me eerlijk, wie ben je en met welke bedoeling ben je gekomen? Hij zei: als mijn leven gespaard blijft, zal ik het je vertellen. En zoals eerder vermeld, vertelde hij vervolgens het hele verhaal. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ja, oké, vertel het hele verhaal naar waarheid en je zult vergeven worden. Hierop vertelde hij het hele verhaal aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, van begin tot eind. Hij vertelde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook over de beloning die hem door Abu Sufyan was beloond.
Daarna verbleef deze persoon een paar dagen in Medina en werd toen uit eigen wil moslim. En zo trad hij in dienst van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Deze bloedige samenzwering van Abu Sufyan maakte het nog noodzakelijker dan voorheen om op de hoogte te blijven van de plannen en bedoelingen van de mensen van Mekka. Daarom stuurde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam 2 van zijn metgezellen, Amr bin Umayya Damri en Salma bin Aslam, naar Mekka, gezien de moordpoging door Abu Sufyan en zijn bloeddorstige plannen uit het verleden. Stond de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn metgezellen toe om een einde te maken aan deze oorlogsvijand van de islam, als de gelegenheid zich zou voordoen. Toen Umayya en zijn metgezel echter Mekka bereikten, werden de Quraysh gewaarschuwd, waarop deze 2 metgezellen teruggingen naar Medina, terwijl ze voor hun leven moesten zorgen. Op hun terugweg vonden ze 2 spionnen van de Quraysh, die de leiders van de Quraysh hadden gestuurd om inlichtingen in te winnen over de bewegingen van de moslims en om informatie te verkrijgen over de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. Het zou niet verrassend zijn als dit plan ook de basis was voor een andere bloedige samenzwering van de Quraysh. Het was echter door de genade van God dat Umayya en Salma hoorden van hun spionage, waarop zij hen wilden aanvallen en gevangen nemen, maar zij vochten terug. Bij deze strijd werd 1 spion gedood, terwijl de ander gevangen werd genomen en teruggebracht naar Medina. De rest van de verslagen zullen in de toekomst verteld worden, inshallah. Ik vestig voortdurende aandacht op gebeden voor Pakistan, waar de omstandigheden van tijd tot tijd zeer extreem worden. Het lijkt erop dat de regering en het bestuur in handen zijn van extremisten. Vroeger kregen we nieuws over het vernielen van minaretten of koepels van onze moskeeën, omdat ze bezwaar zouden hebben tegen deze kenmerken. Maar gisteren nog, onder het mom van een weg te willen bouwen in Deska, stuurden ze eerst een bericht waarin ze aangaven hoeveel ruimte ze nodig zouden hebben en dat ze het gebied met een bulldozer zouden opruimen. Een klein gedeelte van het moskeecomplex waar de toiletten zich bevinden maakte deel uit van dit nodige gebied. Maar toen ze de bulldozer brachten, op aandringen van de geestelijken van de Maulwis, hebben ze de hele moskee met de grond gelijk gemaakt. Dit was een zeer oude moskee, gebouwd zelfs voor de splitsing, en misschien is het gebouwd door Chaudhry Zafrullah Khan Sahib. Dit is in ieder geval de omvang die ze nu hebben bereikt. Alleen Allah de Almachtige kan snel de middelen scheppen om hen te grijpen en hun listen tegen hen te keren. Daarom moeten Ahmadis vooral in Pakistan zich richten op gebeden. Wat Palestina betreft wordt er gesproken over een akkoord. Soms zeggen ze echter dat het al is afgerond en soms wordt het tegendeel beweerd. Maar zelfs na de overeenkomst blijven er incidenten plaatsvinden. Sommige mensen zijn over deze kwestie hun onterechte vreugde gaan uiten, maar ze moeten begrijpen dat deze antichristelijke krachten niet te vertrouwen zijn. Ze zeggen het een, maar doen het ander. Er is dus geen reden voor overdreven optimisme. Er zijn gebeden voor hen nodig. En moslims moeten wijsheid aan de dag leggen om hun rechten veilig te stellen. Mogen Allah de Almachtige de moslims wijsheid schenken. Ik zal nu enkele overleden leden noemen en hun begrafenisgebed bij afwezigheid leiden. De eerste vermelding is van de gerespecteerde Sheikh Mubarak Ahmed Sahib, die Nazir Diwan was in Sadr Anjuman Ahmadiyya in Rabwa. Hij overleed op 11 januari op 77-jarige leeftijd. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. De overledene was vanaf zijn geboorte een Musi en een Ahmadi. Zijn grootvader, Sheikh Muhammadin Sahib Zoer, in 1938 trouw en kwam oorspronkelijk uit Katunangal van Batala in het district Gurdaspur. Sheikh Mubarak Sahib behaalde zijn bachelor in onderwijs en van 1966 tot 1981 werkte hij als leraar op de Talimul Islam High School, ongeveer 15 jaar. Toen in 1973 de scholen werden genationaliseerd, zette hij zijn burgerlijke taken voort in andere scholen en bleef lesgeven. Niettemin heeft hij zich zo'n 40 jaar voor de Jamaat ingezet. In het tijdperk van Hazrat Khalifatul Masih III, rahmullah ta'ala,
diende hij in 1982 een verzoek in om zijn leven toe te wijden, wat werd geaccepteerd. In 1982 benoemde Hazrat Khalifat al-Masih IV, rahimahullah ta'ala, hem tot naib wakil voor de viering van het 100 jaar bestaan van de Jamaat. Hierna kreeg hij de kans om als naib wakil ul-Maal te dienen. Hij diende als bijkomend Nazir Baitul Maal voor Sadr Anjuman Ahmadiyya. Hij werkte ook als Nazir Baitul Maal en daarna als Nazir Diwan en diende toen als Nazir Rishta Nata en hij kreeg de kans om de Jamaat lange tijd te dienen. Zo heeft hij ook in verschillende functies in de hulporganisaties gewerkt en was Qaid in Ansarullah en Muhtamim van Khuddam al-Ahmadiyya. Ihsan Mahmoud Sahib, zijn neef en schoonzoon en tevens missionaris, zegt: hij had een sterke loyaliteitsband met Khilafat. Hij zei altijd dat hij een stevige band moest onderhouden en zou missionarissen adviseren zich niet met financiële zaken te bemoeien. Hij zegt verder: hij bad met de grootste aandacht. Zelfs in de laatste jaren van zijn leven deed hij zijn uiterste best om naar de moskee te gaan om te bidden. Het zij in officiële Jamaat-bijeenkomsten, het zij in privé-bijeenkomsten. Hij moedigde ons altijd aan om een relatie met Khilafat op te bouwen. Hij bad altijd dat zijn nakomelingen verbonden zouden blijven aan Khilafat. Hij zei: ik schrijf elke zaak naar Hazrat Khalifat al-Masih en verberg niets voor hem. Zelfs als ik een fout maak, schrijf ik hem nog steeds, zodat ik het gebrek kan herstellen en er profijt van kan hebben, er voordeel van kan hebben. Door de genade van Allah de Almachtige vervulde hij zijn waqf op een voortreffelijke manier. Ik heb dit ook gezien toen hij met mij werkte, toen ik diende in Sadr Anjuman. Hij was een goed voorbeeld van iemand die het geloof voorrang gaf aan wereldse bezigheden. Hij leidde een eenvoudig leven en zou altijd zijn tijd wijden aan dienst. Vaak was het zo dat na een officiële ronde hij naar kantoor ging en toen de kantoortijd voorbij was, zou hij 's avonds nog een keer op ronde gaan. Hij streefde ernaar om zoveel mogelijk te werken. Een van zijn kinderen raadde hem aan om wat rust te nemen, omdat hij zich niet goed voelde. Hij antwoordde: ik ga maar 1 keer met pensioen, en dat is als ik overlijd. Alle functionarissen waren blij met hem en zouden zeggen: hij heeft altijd voor ons gezorgd. Hij zou alles beoordelen en dan zijn uiterste best doen om ze te vervullen. En zorgde zelfs voor onze persoonlijke behoeften. Zo schrijft hij: hij had een passie om te studeren, om te lezen. En ik zag dat hij zelfs thuis het grootste deel van zijn tijd aan studeren besteedde. Hij bestudeerde de boeken van de beloofde Messias ﷺ en zijn uitspraken grondig en zou zijn kinderen aanmoedigen hetzelfde te doen. Hij had een goed begrip van de officiële regels en voorschriften van de Jamaat en zou in dergelijke zaken uitstekend oordeelsvermogen hebben. Allah de Almachtige had hem gezegend met vele kwaliteiten. Toen de regels en voorschriften van de Anjuman werden herzien, maakte hij deel uit van die commissie en kon hierover goed advies geven. Inspecteur van Baitul Maal, Sayyid Daud Ahmed Sahib uit Karachi, zegt: ik heb 23 jaar onder toezicht van Sheikh Sahib in Nazaret Maal Ahmed gewerkt. Hij had een wonderbaarlijk liefdevolle manier van samenwerken met ons. Als er een fout was, legde hij het geduldig uit. En als we het goed deden, moedigde hij ons hartelijk aan. Elk personeelslid had het gevoel dat Sheikh Sahib een speciale band met hen had. Hij besteedde veel aandacht aan de persoonlijke en professionele zorgen van elk persoonslid en zou hen zoveel mogelijk ondersteunen. Mogen Allah de Almachtige hem vergiffenis en genade schenken. Hij laat zijn vrouw, 6 dochters en een zoon achter. De tweede vermelding is van de gerespecteerde Mohammed Munir Adilbi Sahib uit Qatar, die onlangs op 76-jarige leeftijd overleed. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Hij laat 3 zonen en een dochter achter die allemaal in Qatar wonen. Musallam Darobi Sahib stelt
Het was via hem dat mijn broer en ik Ahmadiyyat accepteerden. Hij was zeer actief in het prediken, een groot spreker, zeer intelligent en een auteur van literatuur over islamitische leringen. Hij zwoer trouw begin 1984 na een ontmoeting met Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah ta'ala. Vervolgens bracht hij een langere periode in Londen door, waar hij programma's als Liqa Ma'al Arab en diverse andere programma's vertaalde. Hij schreef meer dan 10 boeken. 7 daarvan richtten zich op onderwerpen die verband hielden met de verspreiding van Ahmadiyyat. Hoewel hij pas laat lid werd, heeft hij veel bereikt. In Syrië was hij secretaris Tabligh en secretaris Tarbiyat. Tientallen mensen zwoeren trouw aan Ahmadiyyat dankzij zijn inspanningen. Zijn inspanningen leidden tot de oprichting van Ahmadiyyat in de stad Musharraf. Als gevolg hiervan staken tegenstanders van Ahmadiyyat op een gegeven moment zijn auto in brand. Vanwege zijn debatten en outreach-activiteiten werden er klachten ingediend bij de autoriteiten, wat resulteerde dat hij en enkele lokale leden van Musharraf in 1989 onder het vorige regime enkele maanden gevangen werden gezet. Toen de situatie in Syrië verslechterde, emigreerde hij met zijn gezin naar Qatar. De lokale voorzitter van de gemeenschap in Syrië, Wasim Sahib, schrijft: hij schreef verschillende boeken die de bibliotheek van Ahmadiyyat verrijkten. Hij presenteerde de Ahmadi-leringen op een eenvoudige maar diepgaande manier. Via hem hebben veel mensen Ahmadiyyat omarmd. Basil Adilbi Sahib vertelt: hij wijdde zijn hele leven aan de dienst van Ahmadiyyat en was een ware aanhanger van het kalifaat. Hij diende als vertaler voor Hazrat Khalifatul Masih IV, rahimahullah ta'ala, vertalend van Engels naar Arabisch. Hij was een grote toegewijde van Ahmadiyyat en wijdde zijn leven aan de verspreiding ervan. Hij werd het middel van leiding voor veel Ahmadis in Syrië. Om de islam te verspreiden reisde hij naar verschillende landen. In 2013 verhuisde hij vanwege de crisis in Syrië naar Qatar. Daar schreef hij actief op Facebook over Ahmadiyyat en Khilafat en bleef in contact met geïnteresseerde personen. Hij was een welbespraakte spreker met een diep inzicht in de Koran en de Sunnah, wat overtuigend bewijs levert voor de waarheid van de boodschap van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Hij vertaalde ook talrijke boeken uit het Engels naar het Arabisch, de nadruk leggend op de grootsheid en de verdediging van Khilafat. Hij wijdde zijn hele leven, zijn tong, zijn pen en zijn leven ter verspreiding en verdediging van Ahmadiyyat. Zijn standvastigheid en het aangezicht van tegenspoed was opmerkelijk, terwijl hij grote ontberingen ondervond van zijn familie en de samenleving van Damascus, vanwege zijn geloof in de waarheid van de boodschap van de beloofde Messias sallallahu alaihi wasallam. Nizar Ajib Sahib vertelt: ik maakte kennis met Ahmadiyyat via Adilbi Sahib. De gerespecteerde Khalid Izam Sahib had een boek van hem verworven over de Dajjal. Ik vond het boek ongelooflijk verhelderend. Het veranderde mijn hele perspectief. Daarna las ik zijn boek over de doding van afvalligen en daarna een boek over djinn. Ik heb telefonisch contact met hem opgenomen en later hebben Khalid Izam Sahib en ik trouw gezworen. Toen hij hoorde van onze eed van trouw was hij dolgelukkig. Dr. Imran Rahman Sahib, Sadr Jamaat Qatar, zegt dat hij zeer nederig was en altijd een sterke band met het systeem, met de nizam van de Jamaat had. Zijn liefde en gehoorzaamheid voor het kalifaat waren buitengewoon. Op MTA keek hij naar de preken van hier en ook naar andere programma's van mij. En hij zou dit ook uiten. Hij stond vooraan bij het brengen van financiële offers. Hij zou ervoor zorgen dat hij de eerste was die zijn financiële bijdrage zou leveren. Hij zegt dat hij slechts enkele dagen voor zijn dood hem, de missionaris en de secretaris van Financiën naar zijn huis had geroepen en hen vroeg om zijn bijdragen voor Waqf Jadid in ontvangst te nemen. Vanwege valse meldingen werd hij ook daar door de veiligheidsautoriteiten gezocht, maar toen werd hij vrijgelaten. In feite vertelt hij over een ouder incident uit 1988. Het was in Syrië.
Dan schrijft iemand over hem dat hij bij talloze gelegenheden werd uitgenodigd voor tv-programma's in Syrië, waar hij gesprekken voerde met vooraanstaande geleerden over het feit dat de islam tegen het bestraffen van afvalligen is. Hij ontving hierdoor doodsbedreigingen, waarvan een aantal online werden geplaatst. Hij beheerde ook een Facebookpagina, waar hij citaten uit de geschriften van de beloofde Messias al-Islam deelde. Zowel Ahmadis als niet-Ahmadis volgden dit. Hij bleef zijn hele leven standvastig met zijn pen en zijn woorden, tot zijn laatste adem. Zijn voornaamste zorg was het verspreiden van de boodschap van de beloofde Messias al-Islam en het ware geloof van God aan de wereld verspreiden. Wanneer hij kon, liet hij nooit een kans voorbij gaan om een gesprek in de richting van Ahmadiyya te leiden, de waarachtigheid van de beloofde Messias al-Islam en het verspreiden van zijn boodschap. Mogen Allah de Almachtige hem zijn vergiffenis en genade schenken, zijn kinderen in staat stellen zijn deugden voor te zetten en zijn positie verheffen. De derde vermelding is van Abdul Bari Tariq Sahib, die verantwoordelijk was voor de computerafdeling in Waqf-e-Jadid, Rabwa. Hij is onlangs overleden. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sadr Sahib Waqf-e-Jadid schrijft dat Ahmadiyyat in zijn familie werd gevestigd door zijn overgrootvader, gerespecteerde Chaudhry Muhammad Yar Sahib uit Katalia, district Sialkot. In 1903 beloofde hij trouw aan Ahmadiyyat en aanvaarde hij het per brief. De grootvader van de overledene Chaudhry Ghulam Qadir Sahib was een geboren Ahmadi. De overledene studeerde en behaalde zijn masters in computerwetenschappen en werkte vervolgens in Karachi. Toen kreeg hij kanker en genas, maar de kanker kwam terug. Hij schreef aan Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala en hij stuurde hem wat homeopathische medicijnen en vertelde hem dat hij de homeopathische behandeling moest voortzetten. Tegelijkertijd verzocht hij om een leven toegewijde te worden, wat Hazrat Khalifatul Masih IV rahimahullah ta'ala goedkeurde en hem vervolgens naar Tahrik-e-Jadid stuurde. Later werd hij benoemd tot Waqf-e-Jadid. Samen met het digitaliseren van alle kantoren heeft hij ook veel werk verricht op de kantoren van andere Jamaat-instellingen. Zelfs buiten Jamaat kreeg hij de kans om de systemen in het Jamaat-ziekenhuis in Kano, Nigeria te digitaliseren en het Ahmadiyya-ziekenhuis in Benin. Een dokter uit Kano heeft zelfs geschreven dat toen ze gedigitaliseerd wilden worden, het honderdduizenden zou hebben gekost. Terwijl de absoluut goedkoopste schatting nog steeds op $1000 lag. Maar toen hij er een maand was, deed hij al het werk tegen minimale kosten. Hij laat zijn moeder, vrouw, een zoon en 5 broers en zussen achter. Toen hij zijn leven wijdde na zijn herstel van zijn ziekte, beloofde hij dat zodra hij hersteld was, zijn leven zou wijden aan het dienen van het geloof. Dus hij herstelde en gedurende de 21 jaar van zijn toewijding werkte hij onbaatzuchtig zonder rekening te houden met dag en nacht. Hij was een voorbeeld voor leven toegewijden dat navolging waard is. Hij diende ook als qaid in Ansarullah Markazia. Hij stond op het punt om naar kantoor te gaan toen hij een hartaanval kreeg en overleed. Sadr Ansarullah, Dr. Sultan Sahib zegt dat hij een zeer loyale dienaar van de gemeenschap en het kalifaat was. Hij vervulde zijn levensdoel met volledige loyaliteit. Hij vond zijn vreugde in het altijd bezig zijn met het dienen van het geloof en vond geluk in het vervullen van zijn verantwoordelijkheden. Iemand vertelde hem dat mensen dienst van hem zouden nemen, dus hij zou er een vergoeding voor moeten krijgen. Hij zou met veel moeite software creëren. Hij zei dat hij een leven toegewijde was en dat hij zijn beloning van God zou ontvangen. Hij vervulde de vereisten van de toewijding op een uitmuntende manier. Zoals ik al zei,
had hij volledige zekerheid over de zegeningen van de toewijding van het leven en beloofde te dienen tot zijn laatste adem, wat hij ook deed. Mogen Allah de Almachtige hem genade en vergeving schenken. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم ودوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر